What are you doing? I don't know. What button is that? Do the P voor papa. Nee, de P. De P. Nee, zoek waar de P is voor papa. Die. Nee, dat is de P voor papa daar. Zie je dan? Zie je dat? Ja, en nu? What you pressing? What are you pressing, Summer? Waar is de voor mama? En nou, wat ga je nu doen? Wat ga je nu doen? Hallo? Papa vindt dat jij iets moet doen. Zeg Papa. maar, wat moet ze moet doen? From Florian. Florian. Florian, ja. Where is it? Waar is het? Don't know. You don't know. Zie je hem niet? Nee. Goed kijken. De There. Nee. 5. Nee, dat is nummer 5. Waar is de There. Nee. Oh. Waar is number 6? That's it.